Er was eens in een land hier ver vandaan een mooie koningin. Elke ochtend als ze wakker werd, keek ze in de spiegel en vroeg: Spiegeltje, spiegeltje in mijn hand, wie is de mooiste van het land? Soms vroeg ze het trouwens meer dan eens per dag. De spiegel antwoordde elke keer: U mevrouw, u bent de mooiste van het land. De mooie koningin glimlachte dan naar de spiegel en zij was het met de spiegel eens. Zij was de mooiste vrouw van het hele land. Maar op een dag gebeurde er ineens iets anders. Toen de koningin vroeg wie de mooiste van het land was, antwoordde die opeens: Sneeuwwitje is het mooiste van het land. Wat is dit nou? De eens zo mooie koningin werd heel boos en keek heel lelijk. En zij was het hiermee oneens. Ze liet het hier niet bij zitten en stelde nog eens dezelfde vraag, maar kreeg weer hetzelfde antwoord van de spiegel. Sneeuwwitje is de mooiste van het land. De koningin wilde het niet geloven, maar ze had wel eens eerder gehoord van andere mensen dat zij Sneeuwwitje zo mooi vonden. En ze was er dus al een tijdje bang voor geweest dat er wel eens een dag zou kunnen komen dat de spiegel haar dit antwoord zou geven. En dat was dus ineens vandaag. De koningin bedacht toen een heel gemeen plan om ervoor te zorgen dat Sneeuwwitje zou sterven, zodat zij zelf weer voor eens en voor altijd de mooiste van het land zou zijn. Hallo allemaal, that used to be. Nou, wat een mooi verhaal, hè? Misschien heb je het wel eens eerder gehoord. Nou, waarom heb ik dit verhaal verteld? Een ander kort verhaal. Ik was van de week bezig met een script schrijven of typen voor een video voor jullie. En ik wilde die doen over bijwoorden van tijd. Zoals eens en wel eens. En ook ooit, nooit, altijd, af en toe, soms, etc. Maar toen ik bezig was met het schrijven van het script, was ik vooral heel veel bezig met het verschil tussen eens en wel eens. En toen bedacht ik ineens, misschien is het belangrijker om eerst een video te maken over eens, wel eens, oneens, ineens en opeens. Ja, dus in deze video leg ik jullie uit wat het verschil is tussen die woordjes. En daarna zal ik in een andere video over 2 weken of over een maand of zo de andere woordjes ook bespreken. Voordat we daarin gaan duiken wil ik jullie eerst nog even vertellen dat ik ook een lijst met alle voorbeelden heb geüpload in de Dutch for Higher Intermediates cursus. En ook op mijn Patreon pagina. Ja, en zoals je ziet kun je nu op Patreon ook een trial uitproberen van 7 dagen voor een lidmaatschap. Zodat je kunt kijken wat ik daar publiceer. Of je dat leuk vindt. En of je daarna dus echt een patron van mij wilt worden en mij wilt supporten. Of als je je dus hebt aangemeld voor de Dutch for Higher Intermediates cursus, dan kun je, zoals je hier ziet, ook online nog kijken naar de voorbeelden van vandaag en met de woordjes gaan oefenen. En trouwens ook nog veel meer Nederlands met mij leren. Laten we nu direct kijken naar de woordjes. En laten we beginnen met eens. Je kan eens namelijk op verschillende manieren gebruiken. Allereerst kan het een bijvoeglijk naamwoord zijn en dan is het deel van de het eens zijn met constructie. En dat is als je wel of niet jouw mening met iemand deelt. Als je dezelfde mening deelt met iemand kun je zeggen: ik ben het met je eens. Als je niet dezelfde mening deelt kun je zeggen: ik ben het niet met je eens. Of ik ben het met je oneens.
Ja, of je kan zeggen, ik ben het daar niet mee eens. Ik ben het er niet mee eens. Of ik ben het ermee oneens. En in het Sneeuwwitje verhaal zagen we ook 2 voorbeelden. Namelijk, de mooie koningin was het met de spiegel eens. Ja, als de spiegel tegen haar zei dat zij de mooiste vrouw van het land was, dan was de koningin het met de spiegel eens. Maar toen de spiegel zei dat Sneeuwwitje opeens het mooiste meisje of de mooiste vrouw van het land was, toen was ze het met de spiegel oneens. Nou, ik heb hier al heel uitgebreid helemaal een video aan gewijd. Deze video. Dus ik ga daar nu verder niet heel erg diep op in. Eens wordt daarnaast heel vaak gebruikt als een bijwoord van tijd. En dat kan op 2 manieren. Iets kan 1 keer gebeuren. Eenmaal. Once. Bijvoorbeeld, ik ga eens in de week naar dansles. En ik maak eens in de zoveel dagen een korte video voor Instagram. En in het verhaal van Sneeuwwitje waren ook een paar voorbeelden. Namelijk, soms vroeg de koningin het meer dan eens per dag. Ja, dus de koningin vroeg eens per dag aan de spiegel wie het mooist is. En soms vroeg ze het meer dan eens per dag. De koningin bedacht een heel gemeen plan om ervoor te zorgen dat Sneeuwwitje zou sterven, zodat zij zelf voor eens en voor altijd de mooiste zou zijn. En de laatste, de koningin stelde nog eens dezelfde vraag. Dus nog een keer, nog eenmaal. Daarnaast kan eens refereren aan een zeker moment in de toekomst of aan een zeker moment in het verleden. Het verhaal begon namelijk met: er was eens in een land hier ver vandaan een mooie koningin. Dus er was een zeker moment in het verleden een mooie koningin. En het refereert dan aan een specifieke tijd, zonder die tijd echt te benoemen. Maar eigenlijk impliciet refereer je wel aan een zekere tijd. Dit is belangrijk om te onthouden, want straks gaan we kijken naar wel eens. En bij wel eens is dat niet het geval. Nou, nog iets anders in het verleden. We zeiden ook in het verhaal, de eens zo mooie koningin werd heel boos. Dus in het verleden, ze was eens heel mooi in het verleden. En toen werd ze boos, want nu was opeens Sneeuwwitje mooier. En je kan met eens refereren aan een specifiek moment in de toekomst, zonder het moment te benoemen. Maar ik kan bijvoorbeeld zeggen, hey, kom eens een keer langs. Dus we refereren aan een moment in de toekomst, zonder echt te benoemen wanneer. Maar kom een keer langs, kom eens langs. Of kom eens een keer langs. En je ziet trouwens vaak dat eens wordt gebruikt bij de imperatief, zoals hier. Volgens mij heb ik daar een video over gemaakt trouwens, ook over dit gebruik van eens. Dat bedenk ik nu eigenlijk, nu ik dit opneem. Volgens mij wel. Dus ja, als dat zo is, dit is deze video over eens, die je samen met een imperatief kan gebruiken. Maar goed, daar heb ik dus al een video over gemaakt. Dat is deze. Dus kijk die ook als je dat interessant vindt. Dan gaan we nu naar wel eens. Er wordt wel eens gedacht dat je wel eens los schrijft. Dus wel spatie eens. En ik moet eerlijk bekennen dat ik ook wel eens die fout maak. En dat ik wel eens schrijf. Maar eigenlijk is het 1 woord. Wel eens. Ja, dus wel eens, 1 woord. Kan verschillende dingen betekenen. En zoals hier, ook een aantal keer heb ik het al gebruikt, dan betekent het eigenlijk een soort van soms, af en toe. Dus sometimes, every now and then. Er wordt wel eens gedacht
dat je wel en eens apart schrijft. Ja, er wordt soms gedacht dat je ze apart schrijft. Ik maak wel eens dat foutje. Ik maak soms dat foutje. Ik maak af en toe dat foutje. En in het Sneeuwwitje verhaal hebben we wel eens ook op die manier gebruikt. Bijvoorbeeld, de koningin had wel eens van andere mensen gehoord dat ze Sneeuwwitje zo mooi vonden. Ja, dus ze hoorden dit soms. Ze hoorden dit af en toe. Als je hier trouwens eens gebruikt, de koningin had eens gehoord dat mensen Sneeuwwitje zo mooi vonden, dan betekent het dat ze het 1 keer heeft gehoord. Maar wel eens is dus soms, af en toe. Ze heeft wel eens gehoord. En met wel eens kan het ook zijn dat het 1 keer was en dan niet op een specifieke tijd. Of dat het soms is gebeurd. Dat ze het af en toe heeft gehoord. Dus wel eens is een beetje meer ambigu. Kan 1 keer zijn, kan meerdere keren zijn. En met eens, dan denk je meer aan een specifieke tijd. Ze had eens gehoord. Ja, dan refereer je meer aan een specifieke tijd. Ze had wel eens gehoord, is minder gerefereerd aan een specifieke tijd. Een andere zin in het verhaal was: ze was er dus al een tijdje bang voor geweest dat er wel eens een dag zou kunnen komen dat Sneeuwwitje de mooiste was. Ja, hier zie je dat wel eens niet meer soms betekent, maar dat het refereert aan de toekomst. En dan geef je een mogelijkheid aan, een waarschijnlijkheid. Dat er wel eens een dag zou kunnen komen. Komt ook door het werkwoord zou, dat er wel eens een dag zou kunnen komen dat Sneeuwwitje de mooiste zou zijn. Als je hier zegt, ze was bang dat er eens een dag zou komen. Dit geeft iets meer zekerheid. Ze is bang dat er wel eens een dag zou komen. Is iets meer onzekerheid, iets meer waarschijnlijkheid. Dus je kunt ze wel allebei gebruiken, maar er is weer een heel subtiel betekenisverschil. Met eens meer zekerheid in de toekomst. Met wel eens meer de mogelijkheid en iets meer onzekerheid. Ja, en dan kun je ook zinnen maken zoals: je zou wel eens gelijk kunnen hebben. Ja, dit is ook voor een mogelijkheid. Hier kun je niet zeggen, je zou eens gelijk kunnen hebben. Nee, je zou wel eens gelijk kunnen hebben. Het zou morgen wel eens heel warm kunnen worden. Ook weer met zou, ook weer een mogelijkheid. Hier kun je geen eens gebruiken, maar alleen wel eens. Ja, met wel eens kun je ook vragen of iemand ooit iets in de toekomst gaat doen of wil doen. Of ooit iets in het verleden heeft gedaan. Bijvoorbeeld, heb je wel eens parachute gesprongen? Heb jij ooit parachute gesprongen? Ja, dat is voor het verleden. Of ben je wel eens in Spanje geweest? Je kan ook zeggen juist dat je een wens hebt dat je dat in de toekomst wilt doen met wel eens. Ik zou wel eens parachute willen springen. Of ik zou wel eens naar Spanje willen gaan. Ja, dus eens alleen kan ook wel. Ik zou eens parachute willen springen. Ik zou eens naar Spanje willen gaan. Of ben je eens in Spanje geweest? Heb je eens parachute gesprongen? Zou op zich ook nog wel kunnen. Maar het klinkt natuurlijker om hier dus wel eens te gebruiken. Omdat je refereert naar ooit. Een keer in de toekomst of in het verleden. En je stelt een open vraag. En het kan ook zijn dat iemand dat soms heeft gedaan of meerdere keren. En daar kun je beter met wel eens aan refereren. Dus dat zijn subtiele verschillen. Als je zeker weet dat je het gaat doen, dan gebruik je geen wel eens. Maar dan gebruik je eens. Dus eens komt er een dag dat ik parachute ga springen. Dan weet je het zeker. Er komt een moment dat je dat gaat doen. Eens. Dan zeg je niet wel eens. Of ik zou dat eens willen doen.
geef je ook net iets meer zekerheid. En als je tegen iemand anders zegt dat die een keer iets zou moeten proberen, dan kun je ook geen wel eens gebruiken. Dus je zou dat eens moeten proberen. Je zou eens parachute moeten springen. Ja, je kan niet zeggen je zou wel eens parachute moeten springen. Nee, dat kan niet. Oké, dus ik merk dat het heel subtiel is, de verschillen. En ik kan hier misschien nog langere video over maken, dus ik stop hier. Ik zal in de pdf's die ik upload naar mijn cursus en naar Patreon zal ik wat meer voorbeelden geven met wat meer uitleg. Want misschien is het nog niet helemaal duidelijk, dat snap ik. Maar anders wordt deze video heel erg lang. Dus ik hou het voor nu hierbij. En als je dus meer wilt leren, ga naar de beschrijving en check de links naar mijn cursus en of naar Patreon. Want dan gaan we nu nog naar ineens en opeens. Dit zijn eigenlijk synoniemen. En dat is voor als er abrupt iets gebeurt. Dus je kunt het vertalen naar suddenly of all of a sudden. In het verhaal hadden we ook een paar voorbeelden. Namelijk, maar op een dag gebeurde er ineens iets anders. Ja, dus abrupt gebeurde er iets anders. Ineens. Je kan hier ook zeggen, er gebeurde opeens iets anders. Toen de koningin aan de spiegel vroeg wie de mooiste van het land was, antwoordde die opeens, Sneeuwwitje is de mooiste van het land. Ja, en je kan ook zeggen, antwoordde die ineens, Sneeuwwitje is de mooiste van het land. Andere voorbeelden, mijn nichtje van 4 was lekker aan het spelen en ineens begon ze te huilen. Of opeens begon ze te huilen. Het was vandaag de hele dag prachtig weer en ineens begon het te regenen. Of opeens begon het te regenen. Ja, dus ineens, opeens. Allebei voor een abrupte verandering. Suddenly, all of a sudden. Nou, that used to be. Ik ga het hierbij laten. Want ik dacht dat dit een korte video zou worden. Maar ineens of opeens werd het toch een langere video. Omdat het blijkbaar toch een beetje ingewikkelder is. Het verschil tussen eens en wel eens vooral. Is het nog niet helemaal duidelijk. Dan weet je dus dat er in mijn cursus en op Patreon een lijst staat met deze voorbeelden en nog meer voorbeelden. Dus misschien dat het dan toch nog iets duidelijker wordt voor je. Ik wil zoals altijd ook hier afsluiten met een beetje huiswerk natuurlijk. Ja. Dus ik heb een aantal zinnen voor jullie. En schrijf in de reacties wat je moet gebruiken. Is dat eens, wel eens, ineens of opeens? En je kan in de beschrijving de juiste antwoorden vinden. Die heb ik daar geplaatst. Oké, zin 1. Ik had veel energie vandaag, maar, streepje, werd ik heel moe. Zin 2. Ben jij, streepje, in Den Haag geweest? En zin 3. Nederland is een duur land om te wonen. Ben je het hiermee, streepje, of niet? En zin 4. Ik publiceer, streepje, in de 14 dagen een video op YouTube. Nou, that used to be. Hartstikke bedankt weer voor het kijken. Ik hoop dat jullie weer wat hebben geleerd vandaag. Ik wens jullie allemaal een heel mooie dag. Als je nog meer Nederlands met mij wilt leren en je was nog niet geabonneerd op dit kanaal, dan kun je dat nu doen. En ik hoop jullie snel weer eens te zien in mijn volgende video. Tot heel gauw.